Ik zit hier in de velden van Bilze-Hoeselt. Ik ben gestart aan de kluis bij Vrijhern en ik doe de rode driehoekwandeling van zo'n 8 kilometer. Je begint meteen goed. Smalle bospaadjes die elkaar blijven opvolgen. Echt zo'n gezellig slingerend begin. Daarna gaat de rode route zijn eigen weg en wandel je de open velden in. Even onder de drukke weg door, maar voor je het weet heb je wijdse uitzichten rondom je. Kleine tip, de bodem hier bestaat uit dikke lagen klei. Het water blijft dus lekker liggen. Met andere woorden, waterdichte schoenen zijn hier zeker geen overbodige luxe. Wat ik leuk vond, telkens als je denkt, nu mag er wel een kronkelpaadje komen, komt er effectief weer eentje opdagen. En dat maakt de wandeling echt heel afwisselend. Je sluit af met nog een mix van smalle paden, een rustig stukje richting de kluis en dan een uitzichtpunt dat gewoon een cadeautje is. En zo zie je het van boven, die wijdse velden, bossen en paadjes waar je net doorliep. Echt een zalige tocht.